Dan heb je een aquarium hebt. Ja, een paspoort, ja. Ja, dan komt iemand die een aquarium heeft en dan probeer je dat aquarium. Oh! Dit is mooi. Mooi vuurtje. Misschien wel lekker afkomt dat. Dat voor je. Ja. Een vierdoosje aardappel. Het is echt een mooi vuurtje. Oh, gaat ie! Oh! Hand tegen! Bas, hand tegen! Oh, BH springen. Oh, die oude water De water is al verdampt. Ja. Ontharing, first, Karel Stout. Oh, gaat de eerste. Zie, hij is me helemaal vol geworden. Ja, daar moet je mee oppassen, dat zeg je nu. Wie heeft de karton erop gegooid? Dat mag niet. Hey, je moet tegen Pieter zeggen erop, want de pijn is wel een karton erop komt. Ja, ik kan niet veilig. Dat is een mooi effect, hoor. Oh, dat gaat niet. Ja. En in de kant zo. Ja, dat is 10 stukken. Hoe kom je hier aan? Ik heb zo'n mountainbiker van die zak geslagen. Oh, deze hoor? Nee, heb ik een keer gekregen. Ja, leuk. Wow. Hé, kom maar aan, brand vandaag. Ik weet wat dus, maar... Ik moet niet met de strijken thuis. In plaats van die klap staat op. De buurman is dat. Oh. Achteruit leggen, dat doe ik niet. Nee, dat klopt niet. De buurman weer te zagen? Ja, leuk. Wat hoor? De jongen vindt dat volgens mij daar staat. Wordt niet. Dat wordt ook aangehouden. Dat is netjes omhoog, gaat gelijk in. Ja, pas er gelijk mee of zo. Ja, zullen geen last van rook hebben hoor. Bas, vlug gaan! Wat het van jou zeggen. Waar zijn ze nu? Waar zijn ze nu? Of even trein. Ja. Ik weet niet nou. Jij hebt ze man. Er is geen stookverbod. Nee, maar wij nemen ze nou maar gewoon. Ik vraag wel aan jou. Hij is toch mooi